Dat brengt me bij het volgende onderwerp. Hè? Want Brigitte Appel is hier en Thea Henstra. En jij bent van dansclub Paidusko, wat ik het goed uitspreek. Ja, ik spreek het goed uit, mooi. Dat was fijn dat je me hier even vertellen willen over de dansclub. Want in september dan begint het weer. Ja, nou, en we moeten graag wat aandacht door besteden. En ja, de eerste vraag die ik hier van, wat betekent het nou eigenlijk, Paidusko? Dat is een dans. Zo heet een dans. En die komt uit Bulgarije. Bulgarije, Macedonië. In Turkije doen ze het ook heel veel. Dus het is eigenlijk een dans. En is die dans, en is die, je verstaan wel Fries? Ja. En is die dans dan in al die landen gelijk of verschilt dat toch Heel van? verschillend, ja. Heel verschillend. Nou ja, tenminste... Ja, het is net al gelijk, maar wel dezelfde ideeën, maar krijgt even wat oors. Ja. Elk land had zijn eigen... elk dorp zelfs. Een eigen muziek en eigen muziekinstrumenten erbij. Wat voor muziekinstrumenten worden er zal broek dan bij deze dans? Ze verschillende blaasinstrumenten, een viool, cymbalon, dat is een cymbaal, accordeon vaak, klarinet. Heel volle dus. Heel volle. Ja, maar een mooie combinatie. Echt vrolijk. Ja, wat voor soort muziek moet ik me erbij voorstellen? Het is alweer Boetelandse muziek. Wij dansen een hele prote uit de Balkanlanden. Ja. Echt uit Macedonië, Roemenië, Bulgarije, Turkije, Albanië, neem maar op. Ja, en elk land had ook weer zijn eigen streken en zijn delen. Wat hun eigen cultuur weer naar voren komt. Ja? Ja, en muziek en dans, dat verbindt mensen, hè? Ja, absoluut. Ja. En emotie. En emotie, ja. En ga je hem dit naar Nederland halen, naar Friesland? Of hoe ben je hem hier bijgekomen om dit hier te doen? Er was iemand uit Dokkum, Hilde Bouwman is dat, en die is op een gegeven moment, heeft ze het gewoon opgericht. Die dacht, oh, dat is leuk. Dan ga ik ga kijken of er iemand les wil geven en ik ga dat oprichten, ja. Is al, we zien bijvoorbeeld in Albanië of Macedonië West, dat ze daar jong. Nee, ik denk meer bij andere clubs. Oké. Oh ja. Want er zijn wel meer clubs hier in Friesland. Ja, Leeuwarden wel. Ja. Oh ja. Ja. En dan Wouden ook wel, verschillende wel, ja. Ja, en kun je me nou wat meer uit vertellen van wat is er nou zo bijzonder? Wat loopt je er nou zo in? Het is echt samen, hè? Samen, ja. Je staat verbinding. Ja. Voor dat, vooral dat. En de meesten komen er maar plezier. Ze komen er voor de muziek. Ze komen er maar een wander te dansen. Die dansen een hele protte in een kring. Hebben een wanderfeest. Of paren dansen. Nou, dan is mij zijn beiden. Ja. En dan maar altijd mij zijn allen. Ja. En het leuke is ervan, iedereen kan meedoen. Ja. Want ik lees wel even in de kranten van het is best wel fysiek wel intensief. Dus vreeg ik me, kan iedereen wel meedoen? Nou, dat hebben we dus zo geregeld dat voor de pauze iedereen sowieso mee kan doen. Ja. En dan voor degene die er al heel lang op zitten, doen we wat moeilijker dansen na de pauze. Oké, ja. Zeg maar, die moet ook aan het trekken komen natuurlijk. Die er al, zolang er zijn mensen, vrouwen, die zitten er al op. Vanaf dat is 43 jaar geleden. Zo lang zitten ze er al op, ja. Ja. Dus 43 jaar in ben je hier al mee begonnen? Ja. Ik ben 40 jaar in erbij begonnen. Zo lang zit ik erop. Ja, dan mag het wel heel leuk zijn. Want dan hou je het net zo lang vol vanzelf. En er zijn verschillende hoor, die er al zo lang op zitten. Ja. Maar hoeveel leden telt Paidusko? 22. Oké. En ben dat al je vrouwen of is dat mengd met mannen? Het zijn vrouwen, maar we zouden er best wat mannen bij willen hebben. Ja. Hebben we wel gehad. Ja. Want wat is de gemiddelde leeftijd? Nou, de jongste is hier 56. En ik denk de oudste 84. Ja. Zo? Ja. Dus op letterleeftijd kunnen we dat zeker. En die doet alles mee. Ja. Maar graag wel wat meer mensen die wat jonger binnen. Dat zou wel heel mooi zijn. Ja. Want waar is het precies? In Dokkum. Hoe heet het toch weer? Jutgerlaan. Ja. Oké, en dat is elke week? Of hoe vaak wordt er repeteren? Elke week, ja. Elke week. Elke week. Waasjes, 8 uur. En waar treden je hem zo al op? We treden net op. Het is puur ja. Oké.
En dat mensen denken, nou, wat liep het me dat leuk. Hoe kunnen ze dan hun aanmelden? Oh ja. Daar ben jij. Ja, ik heb een telefoonnummer en of een mailadres. Ja, dus heb ik je mailadres mij wel even voorlezen, zou je dat willen? b.appel. Ja. Apenstaartje knit met een D. Nou, dat weten jullie ook al. Knit.nl. Ja, dus b.appel@knit.nl. Ja. Mooi. Ja. Nou, fantastisch dat die hem er winnen. En tegen dank. En ik hoop dat er wat mensen komen. En, maar die had wel heel leuk. Ja. Ze zijn van harte welkom. Ja. De eerste lessen, maar zeker gratis gewoon een meisje of meidonsje of gewoon even Misschien is het wat voor je. Maar we gaan er nooit meemaken dat er een aan de kant zit en die is ze door voort mij, omdat het gewoon de sfeer is de echt sfeer goed. is perfect. Ja, Dat dat is tegenwicht. En een leuke docent hebben we. Ja. Dat zei ik een protte. Ja, absoluut. Ja. Je doet hele leuke dingen. Al je leuke dansjes. Ja. Je vindt alle weken weer wat nice. Oh ja? Ja. Oh, dat is Ja. wel leuk. Ja. Dus je leren er altijd weer wat van. Zeker. Ja. Nou, nogmaals, tegen dank.